Oké mensen, tweede locatie van vandaag. We komen net van Château Miranda, een van de prachtigste kastelen. Maar we hebben laatst filmen gezien van deze château, Château Wolfenstein. En deze is echt magnifiek van binnen. Ik hoop dat we binnen gaan geraken. Maar normaal gezien kan dat hier geen probleem zijn. Hoi hoi. We knikten dan van ja. Ja. Oh ja. Dit is ding van dit prachtige kasteel. Dan zullen we vlug naar binnen gaan zodat er hier mensen komen. Glas, glas, glas. Oké mensen, we zijn binnen geraakt. Dit kasteel, ja, ik weet niet ook echt of het een kasteel is. Het is alleszins een voormalig ziekenhuiscomplex dat in de jaren 30 gebouwd werd. Toen was het wel een kasteel, maar het is hier dus later een ziekenhuis geworden voor herstellende tuberculosepatiënten uit Zwitserland. En ja, volgens de verhalen hebben hier ook politieke gevangenen gezeten. Maar we zullen al eens verder kijken. Hè. Daar een cd van Rutte 98. Kijk. Rutte 98. Hier, een Tommy is hier geweest. Je zit er al geweest, Tommy. Ja, dat pas ik wel. Nee. Lift marcheert niet meer. Lift werkt niet meer. Hier hebben de politieke gevangenen gezeten. Alles staat hier wel gewoon aan, hè. We hebben het er juist zelf al gecheckt. Kijk. De lichten werken hier gewoon nog. Een nieuwe kabel, spiksplint nieuwe sloten. Hier is gegarandeerd nog beweging, hè. Waarom heb ik mijn draadpikkel niet meegepakt? Waarom heb ik nu een... Deze kabel zoeken.
Is er nog stroom op zit? Hé, kijk. Dat is alles. Wat is er nog stroom op zit? Dat is gewoon een zekerheid. Wat is dat? Line extender. Misschien is het gewoon een inlaatsteek. Klopt is het. Hier is wel best. Maar wat is dat? Dat is een televisiekabel of zo. Wat is het? Dat is een tv-kabel. Kelder. Ik zet hem aan zittank. Daar ruik ik. Dat is niet van de eerste lucht hier. Verstil je nog eens. Ja, man, dat was een liftje. Hé, joh, steek dat licht hier aan. Dat is wel een beetje crazy, hè? Oh my god. Hoe knap is dit? Deze is toch een ridderzaal? Check de vloer hier. Nee, de vloer
misschien denk ik. Oh nee, man. Dat is nog een goede computer, jongen. Ja, En een fax. ja. Fuck. Dat is allemaal niet zo oud, hè. Staan er hier geen datums op? 94? Van 75, 98. En overal papier, jongen. Een telefoonboek, kijk, een telefoonboek van 2003. En overal van die papier van. We hebben hier een factuur zien liggen van 111 miljoen, maar dat zal dan misschien wel juist Belgische frank zijn. Upstairs. Dat is de moderne technologie. Staat niet stil. Naadloos verweven in de oude technologie. Die grap is nog aan de stevig. Oh, is stevig. Kijk, jongen, massieve houten kasten en al. Dat is allemaal geld waard aan en dat staat hier al. Kijk. Brocanterie Fernau zou hier al een goede zaak geslogen hebben. Het is wel allemaal leeggemaakt. Met de lotus erin, van de scouts. Maar ik denk niet dat dat van de scouts is. Kroon. Harnas. Dat is een ding van de priesters. Zwaarden. Als ik mij vraagt, heeft hij niet slecht gezeten. Ik denk niet dat dit gewoon een patiënt was. Dat is hier Ja. Trekt uit. De stroom boven ligt af. misschien niet meer. Nee, de stroom boven ligt af. De plantje en alles gesprongen. Dit. Och. Dat was het bad, kijk. Zo handig. Wie is dat? 2 man. Hier met een dikke neus. Geen rooksysteem. Dat is waarschijnlijk in die koude Ja, restaurant. Alex. Hier, echt ridderbier voor hier, hè. Niet precies. Ja. Oh. Zeg, echt ridderbier, hè, Jos? Hey. Ridderbier, hoor. Kronenberg, ja. Echt bier voor ridders. Ja. Kijk, jongen, die sloten, hoe magnifiek. Wat is dat? Wat? Zie je?
Dit is hier echt prachtig en antiek, jongen. En gedacht. Ja, tournee. De Tommy gaat die geven. Ja, dat is een geval. Het is vet om te zien wat je allemaal kunt vinden. We vermoeden dat het niet zo lang geleden achtergelaten is, maar dan komen ze zo'n tv tegen als deze. Die is minstens 40 jaar oud, als het niet ouder is. Chateau Wolfenstein, toplocatie, echt waar. Als je de kans krijgt, zeker komen doen, want ik heb het vermoeden dat ze hier binnenkort alles gaan renoveren of afbreken of... Zo ziet het er precies van uit. Spijtig genoeg. Oh. Een berg met een oorzeker. Waar zijn die torens? Een IBM model 50Z. Zie die torens? Ja, die torens meer naar rechts, man. Ongelooflijk. Kurt is juist de computer aangezet en die werkt. Oh, kijk, beeld nemen. Dat zit precies, zit ook in de prijs. Kijk, Twee stopcontacten. het is een max. Met jullie? Dat is het jou, hè? Oh, hier. Licht. Goed? Nee, met lampje brandt niet. Wat contrast is dat? Het scherm is kapot en de computer marcheert nog. Ik heb daar even opgezocht. Dat is een Model 50. Die is in 1978 is die uitgebracht, die computer. Dat was de enigste computer die ooit gemaakt was door IBM. En er zat een 286 processor in, die op 10 megahertz afklokte. 10 megahertz, en ik kan u zeggen dat er momenteel in de computer een 8 kernprocessor zit, waarbij de alle kernen 4 gigahertz hebben. Dus dat is 4000 hertz. Nee, dat is meer. Ja, alleszins. Dit is een stock-out machine. Maar toch niet van de eerste, want hij heeft al een diskettenstation. Maar we zitten al het bovenste verdiep en dat gaat u dat is zo. Dat bezeer is het. Zitten we? Zitten we in de toren? Chateau Wolfenstein.
tuin bellen.